Tevens is hij de eigenaar van deze prachtige galerie genaamd 1749. Er hangen hier soms ook prachtige schilderijen naar, maar vandaag niet. En ze is de juf van MD. En dat zijn Adwan, Leon, Daan, Yassine, Max, Nicole, Gwendy, Selena, Younes, Bart, Mira, Dani, Yassine, Melanie en Rima. Nu is het de beurt aan klas AMD om onze kunstwerkjes te tonen in deze mooie galerie. Er zijn verschillende werkjes te zien, zoals een coole voetballamp, een mastpop, schilderijen en fantasiedieren. En nog veel meer. Onze werkjes zijn niet alleen te bewonderen, maar ook te koop. Bij de werkjes die te koop zijn, staat de prijs op het kaartje. Als er meerdere mensen één kunstwerkje willen kopen, zal er een veiling komen. De meest betalende klant krijgt uiteraard het kunstwerkje mee naar huis. We willen je stellen hartelijk alvast bedanken voor deze kans. Dat wij in deze prachtige galerie mogen tentoonstellen. We wensen onszelf en juffrouw Stella heel veel succes met 1749. Voordat u zo meteen de galerie en de kunstwerken gaat bewonderen, vraag ik u allen het glas met ons te hebben op de opening Kidskunst. Wow.